Dit is de we bolletons die van de laatste jaren benam van kennen, de jaarlijkse Grutte Merk. Maar dit is wat de oorsprong is van bolletons die. De boeren die met kei en kjeln naar de Nieuwmarkt kwamen. Al tred je hier badde dat net meer. Na de tongbliercrisis in 2001 wie het voorbij. De boeren binnen blied met de veromkomst van de kjellekeuring. Mooi, nou dan komt er wat oormeesting bij. Ja, dat vind ik wel mooi. En het komt erop onjer, het werk wat met passie dienen. Du bist Boisselien, wat doe je nou? Ik maak je dit zo groot mogelijk. Dit komt er wel op aan, hè? Dat skin Ja, zeker. Maar dan hebben we iets kraaps in, hè? Ja. We hebben nu wat laatst gepoetst. Dus de meeste smarters eruit hellen. Daarnaast, voordat ze de ring in gaan, dan doen we de dekken houden. En dan poetsen we ze nog even mooi. En dan moeten ze de kleur verwijzen. Als je dit zou sjoggen, vreeg je je af waarom het zo lang net wie. Ja, keurderij dat is toch kost ik geld natuurlijk en tijd. En ja, daar is toch wel iets minder tijd voor de boeren. Om 9 uur begint de keuring. We gaan los. Maar net alle kjeln hadden ze nog te horen. En als je dan een jonkje van 1,40 meter binnen, dan heb je net volle te zezen. Is wel wat wild, hè? Ja. Hoe kan dat? Ik had al het net alleen gedaan. Het moet je ook jats van je doen. Maar hij heeft het wel onder controle, toch? Ja. En dus binder ik won die het nou al weten wat ze net willen willen. Ik doe eigenlijk steeds wel een beetje voor mijn huid, als zoek ik het net wel. Wat dan? Nou, boeren is net echt iets voor mij. Hoe gaat het? Goed. En zij is bolletons die weer hoe het jij te wijzen. Hoe de tak meer komt is nog net heel duidelijk. De gemeente had hem als organisator waarom lutsen. De organisatie komt nu in handen van de lokale bevolking en winkeliers. Helemaal gek van is en zo heeft hij dus het kalf ook genoemd.